De Academie voor Hogere Kunst en Cultuuronderwijs, AHKCO, heeft gisteren in het kader van een nieuw schooljaar haar openingscollege gehouden. De nieuwe studenten kregen daarbij meer informatie over deze school. Opmerkelijk is dat het overgrote deel van de nieuwe studenten vrouw is. Het openingscollege ging gepaard met een lezing gehouden door Christine Aalspeer met als titel De kracht van mijn ontwikkeling is ik ben. Onderwerpen zoals zelfcoaching, balans in denken en een productieve houding voerden de boventoon bij de lezing. Ashok Hirschveld, directeur van AHKCO, wees de nieuwe studenten op de uitdagingen die gepaard gaan met de studie. Hij drukte de nieuwe groep wel op het hart om onder alle omstandigheden haar best te blijven doen. Sommige mensen studeren te lang. Een student kost ongeveer 5000 SAD. Jouw bijdrage is 1000 SAD. Dus 4000 komt ergens vandaan. En denk niet dat als je 3 of 4 jaar niet geweest bent en de academie is opengebleven, dat alles gratis is geweest. Het is zo, als je wegblijft, hou rekening met je, want volgens het examenreglement moet je na 4, 5 jaar afschrijven of na 5 jaar. Maar als je na 4 jaar terugkomt, betaal je inschrijfgeld voor al die 4 jaar. Dus ik heb stoppingen gezien, maar meer dan 3 kwartier, want ik zie die dingen. Mensen die dus 5000 SAD in 1 keer moesten betalen, alleen om hun scriptie af te maken, hun thesis. Dus hou rekening, please. Hirschveld zei verder dat de academie in de nabije toekomst een aantal belangrijke zaken wil realiseren. Daarbij staan de accreditatie van de academie en masteropleidingen voor journalistiek, social work en beeldende kunsten hoog op de prioriteitenlijst van de directie. En we zijn bezig met gesprekken om alvast op social work de master op gang te brengen. We zullen zien wat eruit gaat komen in ieder geval. Heeft de minister op een speech, dat heb ik op Herald Studies gezien, op 29 september gezegd dat de AHKCO mastersopleidingen moet gaan doen. En gisteren heb ik ook gehoord dat de minister gezegd heeft, Nola Haterman en de AHKCO moeten een bepaalde relatie met elkaar krijgen. Waar het eigenlijk om gaat, is dat bij kunsten je talent hebt, maar je kan je nergens aanmelden. De academie is een formele HBO-opleiding, je moet daar bepaalde kwaliteiten voor doen. Maar als je talent hebt, dan kan je op de hoek van Torarica gaan staan en schilderijen verkopen, maar je wordt niet opgevangen door een of ander instituut. Dus dat ding speelt ook nog. AHKCO-directeur Ashok Hirschveld, gisteren bij het openingscollege van de Academie voor Hoger Kunst en Cultuuronderwijs. De activiteit vond plaats in Theater Uniek.